En een keer bij een rondootje. Juist, hup, kaats. Netjes. Wiels de meeste jeugd nog op vakantie is, stiet de twaling Tjepkema nu al op het veld. Ze trainen hut voor het nieuwe seizoen. Dit doen ze net alleenig, maar mij haar een paken. Dus ik heb zelf ook een stukje ervaring in het voetbal. En ik ben zelfs vroeger bij FC Greenstuk voetballen, dus ik weet wel een beetje hoe dat al weer in zit. Dan moet je elke dag trainen. Dus dan kom je er wel achter. Dus ik zei, dan zullen we die man in op conditie brengen. Dus daar gaat het om. Dat is wel nodig dus? Ja, zeker is het nodig. In de voorbereiding mag er wijzen. Nee, anders krijg je al je blessures natuurlijk. Het is uiteindelijk mag je gewoon terugtrainen. Hè? Waardoor ben je aan zo stevig plakken en dan moeten we net gaan. Winterstop, zomerstop, trainen we vaak met paken. En je wil ook nog fit wezen, maar gewoon voor zijn eigen ontwikkeling en gewoon fit iets is, maar ik vind het fijn. En merk je dat het echt voordelen oplevert? Ja, ik zelf wel. Van het hier kwam ik bij de eerste en dan mag je ook even fit wezen. Maar dat had wel geholpen, vooral in het begin van het seizoen. Ben ik aardig fit, werk leek mij worden jongens. En ik bied je plezier met je paken. Ja, zeker. Die hebben wel inderdaad. Wat er in het voetbal gebeurt, de fitter binnen, dat mag niet gebeuren. Hup, kijken. Ja, hup. Hoe ziet de trainingen eruit? Nou, het is mijn bal, die toch pro de rinwerk, een pro technische vaardigheden, oorronde op goal. En dan ben de jongens er klaar voor. Met fjouwerbaltjes op riggen. Juist, prima. Ben je meer eens wel vrijwillig, want het blootje in paken, maar... Ja, heel vrijwillig. Net om dwang van je paken, nee. Nee, dat wordt echt mooi hè, maar nee, we zijn vrijwillig. Dus in plaats van op Mallorca gewoon hier in Twisel op het voetbalveld. Ja, dat is een wat oors hè. Ik zit altijd wel leuk met de voetballing. Ik maak mooi een veldje, vind ik belangrijk.